daarmee verder. Met dat ding, dat staat daar. Dan moet ik ook nog mee verder. Ik heb nog 3 Lucky Stenen over. Lucky Stone. Een hele, hele goede middag, lieve vrienden. Het is alweer zondag 23 mei, eerste Pinksterdag uiteraard, en we leven om 2:15. Ja, ik wens jullie natuurlijk als eerste een hartelijk welkom bij weer een gloednieuwe vlog van Corinne en de Beestenbond. Rijke zien jullie. Diezelfde kleur van Rijke die zit hier vlak achter me. En die hele donker legt onder de stoel. Hè, Elwin? Geen beweging in te krijgen. Nee, die denkt ook niet, kijk het maar. Maar in ieder geval, ik wens jullie natuurlijk heel veel kijkplezier. Bij andere vlog trouwens. Gisteren was Karen en Roderick eventjes bij me met een bliksembezoek. Hartstikke leuk en gezellig heel even. Ik heb niet aan het filmen geweest, want ik denk, ja, ik was trouwens met andere dingen bezig. En dan denk je er ook niet bij na, hè. En ik had er net geappt van, hoe laat komen jullie ongeveer? Want ik zou eigenlijk de mannen uitlaten. Nou, dat moest toen even uitgesteld worden, maar dat ze weggingen, ben ik ook gelijk weggegaan. En dat heeft ze, geloof ik, gefilmd, maar sowieso foto's ervan gemaakt. Die foto's, die ga ik bij gisteren erin plakken. Ja. Maak er een leuk geheel ervan. Ja, want ik heb niet gefilmd omdat ze er waren. Maar ze waren er wel, maar hun maakte foto's, et cetera. Ik dacht, nou ja, dan dus plak ik dat er toch weer bij. Ja, simpel. Gaat gewoon door, hoor. Ja, ik ga straks ook weer even met ze lopen. Ik denk dat ik een rondje stad doe met ze. Dan ben je er toch weer even wat langer uit, maar niet al te lang. Want ik heb ook last van mijn rug. Ik denk dat ik verkeerd gelegen heb of zo, weet niet. Maar dat doet er niet toe. Nee hoor. Maar ik heb ook thuis genoeg te doen. Ja, dat wil ik ook eigenlijk een beetje meer aan de gang. Of ik er aan toe kom, weet ik niet. Maar daar hebben we morgen nog weer een dag. Ja. Ik bedoel, kleine, langzaamaan, gewoon kleine dingetjes. Het is de vaat weer. Nou ja, lekker belangrijk. Het staat me niet op mijn rug. Ik hoef het niet mee te dragen. Nergens toe. Nu blijf ik toch staan. Maar het komt allemaal wel goed. En ik moet ook nog. En daarmee verder. Met dat ding. Dat staat daar. Dan moet ik ook nog mee verder. Uit te vogelen hoe dat werkt. Want ik had gisteren ook geen zin in. En geen behoefte aan. Ding. Komt wel. Loopt niet weg. En het is nog niet warm dat ik hem gebruik. Nee toch? Nee. En zo moet je zitten. Rijka. Hi meisje. Ja, je houdt kandel in de gaten, hè? Ja. Hé, Boefje? Ja, nou. Is toch lief, hè? Kleine dondersteen. Gisteravond laat nog middag aan het stoeien geweest op een zachte manier. Tenminste, zacht, zacht. Echt wel best, maar ze ging dus niet een keer met blaffen of wat dan ook. Dat moet niet. Maar oké, lieve vrienden, geniet jullie ook maar van de mooie dag, want het is niet echt slecht te noemen. Het is wel bewolkt, maar het zonnetje schijnt ook. Ja, maar ik hou het wel dichtbij, niet al te ver van huis, dat ik wel weer zo naar huis toe kan. Daar een klein blokje rond de stad of zo, ja, langs de grachten, et cetera, weet je. Maar dat komt allemaal goed, ja, en ik weet denk ik niet of de GoPro vol is, anders kan ik die omdoen, maar zo niet, ik moet niet omdoen, dus ik beloof niks. Maar dat gaat wel mee. Ja, dus ja, ik heb het altijd mee, want ik moet als er wat gebeurt, moet ik toch ook bellen, ja. Dus oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet en tot later. Doei! Ja, lieve vrienden, ik ga me weer klaarmaken om met de hondjes uit te gaan en... Als ik dat heb gedaan en ik kom weer thuis, dan ga ik mezelf op een andere manier verwennen. Niet kappen, want dat is net gedaan. Geen kleding of wat dan ook, nee. Ik ga even eten bestellen. Ja, moet allemaal kunnen toch? Of niet dan, dames? Jij? Ja, zeggen ze.
Hé, ja toch. Ja, hè. Moet kunnen, hè. Vrouw mag ook wel eens dat doen, hè. Ja. En Rijka? Ja. Nee, ik heb mijn rollator al klaarstaan, zoals jullie zien met mijn jas erop. Ik heb nog 3 Lucky stenen over, Lucky Stone. Die ga ik straks nog even ergens dumpen en dan komt het allemaal goed. Zeg lieve vrienden, hou vol goede moed en tot straks maar weer.